Hoi en welkom. Ik ga het in deze korte video hebben over verborgen lijnen in SketchUp. In deze tekening zie je lijnen. Ja, maar je ziet niet alle lijnen voorkomen, want ik heb hier te maken met een cirkel. En een cirkel bestaat altijd uit zijdes in SketchUp. En als ik die cirkel optrek, dan zie ik helemaal niet dat hier nog lijnen zitten die verborgen zijn. Pas als ik hem een aantal keer dubbelklik, dan zie ik dat hier lijnen lopen. Hetzelfde geldt voor deze ronde vorm, hetzelfde geldt voor die ronde vorm. Hoe kom ik nou die lijnen te zien? De eerste optie die je kan pakken is View en dan Hidden Geometry. View, aanzicht, verborgen geometrie. Daarin zie je alle lijnen die nodig zijn om dit te kunnen maken. Dat is ook een optie die kan ik weer uitzetten. En dat is ook een soort van controleoptie van, hey, lopen er ergens niet te veel lijnen? Want het kan zijn dat je een buis hebt gemaakt of iets hebt geïmporteerd met heel veel zijdes, waardoor het model heel erg zwaar wordt. Want hier worden heel veel vlakken geladen. En als ik de Hidden Geometry uit heb staan, dan zie ik die lijnen niet. En heb ik de Hidden Geometry aanstaan, dan zie ik ze wel. Hè, dit zijn alle lijnen die nodig zijn om deze tekening weer te kunnen geven. Dus dit zijn al verborgen lijnen. Nou is er nog een optie. Als ik namelijk de gum pak en ik toets de commandotoets voor Mac in of de alt-toets voor Windows, dan zie ik ook alle lijnen lopen. En dan kan ik eventueel verborgen lijnen met de gum meteen weer zichtbaar maken, mocht ik dat nodig vinden. En als ik dan ga naar een andere tool, dan sluit hij dit af. En zijn de verborgen lijnen ook weer verdwenen. Dus is het een optie om lijnen zomaar weg te halen? Nee, die optie is er niet. Want als ik hier deze lijn verwijder, ja, dan missen er twee vlakken waarmee die de cirkel aan het maken is. En de cirkel bestaat altijd uit rechte vlakken. Nou, dat is nu verbroken, dus weghalen is altijd een no-go. Wil ik lijnen nou echt verborgen maken, dan pak ik de gum. En dan zorg ik voor de soft and smooth. Dus ik toets de commandotoets voor Mac in. In dit geval, ik sleep er overheen. Nee, de option toets voor Mac en de control toets voor de Windows. En ik sleep er overheen. En dan zijn deze verborgen lijnen, deze zichtbare lijnen, die zijn nu verborgen lijnen geworden. Nogmaals, je vindt ze terug onder View Hidden Geometry. En je vindt ze terug onder de gum en dan de commandotoets voor Mac. En de alt-toets voor Windows. Succes met deze informatie en graag tot de volgende video. Doeg!